Pietersma. En nou wordt het wat donker. De kampioenen. Nee dan. Nou, Leslie we binnen. Hij zit er. Weer gezellig in het roefje hier bij Regina. Jeroen Pietersma van Drachten. Ja, en ik denk ik doe mijn pet maar even op, want dat van mij dat ligt wel zo'n Duitser. Is het een Duitse pet? Duitse pet, ja. Wat is het verschil dan? Nou, dit heeft echt een echt vlagje erop. Dus ik moet toch nog wel eens... En ik zal je sterker vertellen, deze pet, daar zit er nog historie achter. Nou, dan gaan we snert. En ik ging aan de snert. En Ja. dan vertel is het me ondertussen ik het even het verhaal En deze van pet is van mijn paak Albert West. En toen die kwam te versterren, toen vroegen ze wat we graag hebben voor erfenis. Ik zei, Ja. doe mij de pet maar. En dan ziet hij me ook een ontje in de pet. Ik zei, ja, dat vind ik leuk. Ja. En ik heb hem nog steeds. En bij speciale gelegenheden, dan help ik hem maar even uit de kast. Nou, dat vind ik wel van top. Dus ik vind dit wel speciaal. Ik vind dit een speciale gelegenheid, want dat is de entourage waar we zitten en gewoon past het helemaal bij. Nou, kijk, ik vind het trouwens fijn dat is de beest. Ik vind het fijn Ja. dat je die gast maar weer. Ik weet nog wel, Jeroen, dat is toen op grauwe wonst. Dat weet ik nog wel, want ik zie het even hoe heet dat, verhaaltjes even Ja. nee te keer. Nou, mijn tweelingzuster, ja, die is wat in het slapperrekken. Ja, dat maakt het niks. Die is toch niet erg, hè? Nee, ik vind die zeik wel leuk. Maar toen wie dat die eerste keer dat brechtje vlechtje om mijn hoek aan. En gelijk bij u zo'n woord, nou dat wie gelijk wel een feestpunt. Binnenkomen. Ja, inderdaad. Maar ik zit hier natuurlijk ook wel maar een reden om de historie van Drachten weer een beetje naar boven te halen. Je weer al die scootjes bouwt binnen. Ja, het is wel belangrijk dat. Ja, vind ik wel. Want het is een beetje stilletjes qua scootjes ziel en gebeuren hier. En dat is wel jammer, want uiteindelijk het is wel de crèmekamer van scootjesziel hier. Het hek altijd zijn. Nou, zolang ik al skipper ben op Drachten, dan pretendeer ik dat al van jongens. We binnen de crèmekamer van scootjesziel. Ja. Want ik loop tredje scootjes uit de SKS ben je helemaal bouwd. Ja, ik kreeg even een live filmpje maken. En dan ga ik even hier het scootjesjournaal. Zo. Ik zit, dan ga ik dat al hier even oplezen. Ja. En ik wie dus hypotheer mijn Tjitske Haasma van de Werf, de tante van Heiko en zo. Ja. Zo, en dus had ze erbij zit gurbe, oerpaken, paken, Ja. waar het bouwt het. Dus ja, ik wie toen dus, toen ik dat voor de eerste keer deed, toen hier ik dus ook dat stukje van wat ik zus van kwam daar op het skip. Ik weet nog dat ik zei, Jeroen, ik vind het fijn dat je het won hast. Maar ze zijn al hier in Drachten gebouwd. Ja. En volgens mij wie dat ik toen had Omroep Friesland, die pakte de tek op en er stond dat hier echt in de kranten. Maar ik hier dat jij er nog meer wat van jes. Nee. Maar het zit toch altijd er weer bij. Het is ik zo. En het frappante is, ze zijn alle gebouwd in Drachten, in principe. Of dus ze is de snelste. Ja. En, maar een Drachtster scootje zelf is nog niet een kampioen geweest. Ja, dat is een beetje jammer. Zullen we dit hier verhoren? Ik wil ook graag verhoring meer. Maar hoe kan dat dan? Hast u dan een idee over hoe dat kan? Dat bijvoorbeeld dat Douwe Visser gewoon alles pakt in Sky soms. Ja, dat is ook wel een hele goede schipper die het gelijk opneemt. Wat Dat maakt is mijn grote voorbeeld. Daar hast u ook les van hoor. Ja, daar heb ik les van. En dat wat ik bij hem leerd heb, dat breng ik nog steeds in de praktijk eigenlijk. Dus zo'n Dat verhoor ik net. net trouwens, even tussencontrole. Ja, niks mis mee, hè? Godverdomme man. Speciaal voor die makker. God man. Wie de heim man. Ik ga erom draven met hem. Maar toen hast, ja, was toen mij wel alleen wat vertellen hoe die skippers verdienen, hoe best het is natuurlijk van familie op familie. Ja. Hier van een week hier, dat hier mij de schippersgilde Utrechten. Maar er stond ook een Pietersmaal op. Maar die man die weer wel aardig in de kunde met de genealogie. En toen zei ik, is dat dan echt een oerpaak van Jeroen? Nee. Nee, zei hij.
Nee, dat zal van Wouter en Alle Pietersma wezen. Ja. En dat is wel familie in de Viette van us. Maar net heel dichtbij. Maar die carrière, wanneer is het begonnen? Toen ik 16 jaar was, ben ik aan boord gekomen bij Douwe Visser. Douwe was toen skipper op de Snits. En toen ben ik bij hem aan boord gekomen. Ik zou eerst peilen. Maar ik maak al snel promotie tot, hoe je dat, Zwirdeman. En zag ik eigenlijk het hele skip wat rond. Ik ben Zwirdeman geweest. Ik heb een hele tijd bij de Fox zitten, mij als voorhouder. En ik heb nog een tijdje als trainerman bij de Scoort zitten. Achter. Toen zie ik nog op de sportscholen, dus toen koek ik nog wat wel natuurlijk. Ja, nou, ik zit hier dan bij de roef, hè, om de grootschoot aan te nemen. Hè, en te begeleiden. Hoe heet het, Klaas, die zei dat wit onderschat. Ja, het is echt zwaar werk. En voorheen in het oude hele grauwe beren die erbij zitten. Ja. Ik heb die roos proberen. Ik heb proberen mij wat meer sportievere mensen die wat meer uithoudingsvermogen hebben. Ja, dat is ook wel belangrijk. Dus zou ik het eens proberen. Ik denk dat als speelvinger is. Hoop ik jullie maar op. Ja, ik denk wel. Ik heb sowieso dit hier wordt wel bijzonder, want het is het eerste jaar dat wij echt als familie echt helemaal op het rechtscoetje zitten. Zit je broer bij de uitskoetje? Ja, dit is de primeur voor mij. Wat leuk! Ja. Maar, leuk! Hij, hoe heet dat, mijn adviseur die is helaas opgehouden. Die een hele goeie. En hoe heet dat, ja, toen moest ik wat anders. En toen dacht ik, verrek, Gerard. Maar Gerard, dat is wel heel goed, vind ik. Hij is geweldig. En zeker een hele goede skipper. Hij heeft bultkunde. Ik kan al een heleboel van hem leren wat dat betreft. Maar als je ook toen bij concurrenten in. Stel me gewoon net een heel soortje. Nee? Ja, wel eens wat, maar. Wie echt. Ja, wij natuurlijk. We strijden voor ze allebei voor zijn eigen plak. En ik voor Drachten en hij voor Jenne Woord. En tuurlijk hebben we wel eens een keer. Dat hij eens een keer achter mij deelt voeren of ik achter hem deel. Maar uiteindelijk het gaat wel om een wedstrijd. En ik was helemaal op vuistles met zijn beiden. Ja, dat wie ik vroeger. Dus ja, heb je al die grutter aan mij, nou heb je de grutter broer. Dus ik heb meer klappen van hem aan dan hij van mij. Nou, dat is wel mooi. Dus hij werd een adviseur. Ja, het er wel eens vaker dingen. We hebben hier of jouwer verliezen, of draaien. Hebben wij de Roekelpal race samen bezield. Oké. Toen, dat vind ik echt een machtig mooie wedstrijd. Waar is die er? Op een Snitse Paul, op een Snitse Markt. En dan mijn scootjes Sneekweekbaan. Zodat het er met te krijgen dat vroeger dienen de scootjes bij in de Sneekweek. Ja. Alleen nog op een gegeven moment jullie skippers hebben hun eigen regels. En de bootjes waar ze tussen trof voeren, dat weer nogal dure bootjes. En die wonen nog wel eens hier eronder. Dus dan had de Sneekweek die hebben het af en dat mag maar net meer eigenlijk. Dus toen is dat uitstonden. Alleen nog op een gegeven moment ze van mijn 50 jaar jubileum of zo, of 20 jaar, weet ik net. Toen wouden ze dat even stal helden, alleen nog dan op een andere manier gewoon in het naseizoen. En dat is nog steeds, het tweede weekend van oktober is dan de Roekelpalrace. En dan zie je IFCAS, SCAS, Chimmerkoor op een Sneekweekbaan. Dat is wel gaaf. Dat is echt vet cool. Dat is echt, dat vind ik een van de allermooiste wedstrijden die er is. Maar echt omdat het combineerd is. Maar de IFK's. Vind ik heel leuk. Natuurlijk, dat doe ik al met alleen maar hooien zaak, dus dat vind ik wel leuk. Maar vooral daar staan mij die scootjes over de hele Snitse Markt, door de Going de Riepstepoel en door de Siebersleert. Dat binnen routes en dat is hartstikke mooi dat, want alles zit erin. Ontjipwetter, dipwetter, kruisraken, voorwien, heelwien, smellen de trogonkies. En dat is het mooie. Spannend. Ja, geweldig. En toen het Gerard mijn adviseur geweest en we wisten we. Nou, waar ligt het dit hier? Want het zou mooi zijn. Nou, ik zal je even instralen. Het is bijna Christ. Ik ga wel even Christen daar, jongen, hoor. Die. Wij zien hier alles, hè? Nou, dankjewel. Maar ja, nee, het zou mooi zijn dat wij als toen wel eerst de ontsluiting kunnen krijgen bij de top 4. Dat zou wel heel mooi zijn. Ja, ik heb ooit eens een keer in mijn 2016 wie dat, 3 jaar lopen, toen we in mijn 4e.
En het hier maar een beetje scheelt dat we hier bij de eerste trein zien. Dus het ken echt wel. En dat veel gehoord eigenlijk. En dan zocht ik dat het begint te leven in Drachten. En ja, we dat kennen. Maar het is maar een voetbalploeg in extra. Als ze net zo volle winnen, dan is direct minder animo. Daarom, ja. Nou, ik zeg. Behalve bij Feyenoord, hè? Je bent een Feyenoord-fan? Ja. Ik haak een Feyenoord-fan. Ja, en die is fan van mij. Oh, zo, oké. Ja, helemaal uit Rotterdam, die volgt dit hele verhaal. Oh, serieus? Ja, serieus. Maar dan vind je dit ook leuk? Ik heb een hele hoop Nederlandse volgers, hè? Serieus? Ja, serieus, ja. Maar die kan je niks van verstaan. Nee, dat klopt. Dus dan moeten we dan een vertaling onder. Nee, ik zet er meestal een verhaal bij. Ja. En soms, ik ga les met Aangeveldboom, heb ik even een Nederlandse versie gemaakt. Oké, maar ja. Maar ik vind niet een Fries koetje, maar een Fries praten. Ja, dat hartstikke wel leuk. Maar ik ben natuurlijk tweetalig. Ja, ik ben eigenlijk Nederlands opgevoed. Ja. Ik ben Batte in de polder. Benne is het, hè? In de Noordoostpolder. En, maar mijn huid en mem die komen wel uit Friesland. Mijn huid komt van Snakkenborn en mijn mem die komt van Wiens. De dokkerij. Mijn huid en mem, die heet Drachtenbenne. En Gerard is een geboren Drachter. Nou, daar had in ieder geval wel een Drachter op te Zo kijken. is het. Nou, dat scheelt wel weer. Ik ben een Zwitser, ja. Maar dan hast net zoveel drachters op het skip, of wel? Nee. Nee. Maar Ik heb even zien, het is 2. En nou rijden Gerard natuurlijk. Hè. Dat is Ja, een ja, Drachter in ja. principe. Ja. Kijk, hier naast je Klaas Westen, die kip van de hele mannen. Ja. Maar die maakt nog wat naar je bemanning, BH. Ja, nou gewoon een stuk of wat, ja. Ja, Denk je, ja. ik kom je wel aanmelden als roepmaster. Nou, ik Wat hoop het net. denkt? Ik hoop het net. Vertel. Het lijkt dus Maak alleen me daar in de roer. Het lijkt dus alleen maar oude. Nou ja, dat is dan zien winst. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar dat is echt wel een hele goede zieler, Hakboyet. Klaas is wel een toekerzieler, klaar. Maar je hem haalt hier, het is toch alle wel een beetje familiair in elkaar om. Want hij had ook Douwe Visser in zijn omke. Dat klopt, hè. Die vreet hij ik heel vaak voor hier. Ja, dus, Dat is wel mooi. Nou, hij zit wat dichter daarbij als mij, eigenlijk. Jo, maar ik en Douwe ik altijd bellen, als ik ergens mee zit, hè. ik kwam een fotootje in het Scootjemuseum. Ja. We stonden op stonst en we hadden een hele platte skippers die nou varen op stonden en je wie een eigen team. Ja. Maar ik weet nou net meer wat scootje weer, maar volgens mij Snekenpan. ja, wie echt maar de snitse pan. Ja, daar zit wel een verhaal achter, die foto. Want, hoe heet het, mijn broerke, die weer toen slim ziek en Alfred. En hoe heet dat, nou, hier naar in je meisje en dat we nog één keer mij sturen op een snekenpan. Maar dan wel, mijn team, wij 94 en 96 kampioen mee worden. En nou, ik zei, als dat graag was, dan hebben we dat regelen. Maar ja, goed, dan zie je natuurlijk hier en daar nog wel wat hard en heet en dergelijke. Dat moest eerst even uit de lucht. En we hebben toch dingen, hè. Iedereen zei voor Alfred, dan doen we dat. En toen ben wij met de amateurziel, die dat hier, ben wij alle keer aan boord stapt op die snekenpan. Met shirts van Dream Team en zo. Ja, ja. En hoe heet dat, we stappen echt serieus, we stappen aan boord. We gingen al, ik denk hier niet meer op een snekenpan ziel. En we gingen al dus eigen plakje bij opzieken. Het was stil aan boord, de zeilen waren heesen, hebben geen fut. Alsof het nooit last had. Dat was heel bijzonder, ja, het was heel bijzonder dat moment. En natuurlijk ik omdat we wonnen. Maar ja, voor mijn broer en zo dat hij wel ja, echt een heel mooi heer. Maar dat win je in een wedstrijd van de SKS? Ja, we noemen dat dan de amateurziel. En dan zielt er hier op het scootje, op helm houdt, die net officieel skipper is. Het zij een van het bestuur of een van de bemanning. En alleen in dit geval, toen heb ik Douwe bellen. Ik zei Douwe, ik heb een heel bijzondere vraag om die. Als het net worst of kerst of in ieder geval wat vind ik prima. Maar nou, zei Alfred zijn eerste wens. Nou ja, en hij zei natuurlijk dat me trok.
Dus dat hebben die en ja, heel bijzonder, heel bijzonder. Maar hoe oud is die broer Willem? 41. Dat is just te jong, hè? Ja. Wist ik net, dat is toen dat ik wel even beheerst. Ja. Zat tegenbij. Ja. Nee, maar ja, goed. Praat ik net te volhouden. We skippen zo, nee, met de terug. Oh nee joh, dan ben ik maar lief mansje daar. Ja. Ik ken ik wel schreeuwen, dat maakt me helemaal niks uit. Maar ik ren er net mee te kepen of zo, dat Nee. net. Dus ja, nou komt het te praat. En dan wil ik het er best wel over hebben. Maar Ja, en ja, dat die foto's nog steeds zeer. ja, tuurlijk dat het nog steeds zeer. Hè, dus je praat er heel makkelijk over. Maar hast het met al die biddy? Ja. Dat is wel mooi, hè? Dat gevoel. Nou, wist, op het moment dat je op het scootje staat, had ik in 2009 wie ik skipper op Langbaar, had ik bij me zield. Daar heb ik een hele mooie foto van. En elke keer nou als ik aan boord stap, en dan denk ik wel eens, ergens, dat moet je wel in de gaten. Ja, ik snap dat. Hè, nou, je een hele mooie wedstrijd zielt, hoe zou die dat voelen? Hè? En ja, een heleboel van dat soort dingen. Hè? Wat vragen van hoe zou hij daar tacht hebben. Hij is altijd wel een beetje nuchter daarin en hij kon het goed relativeren, volle beter als mij. Ik ben volle driester daarin en Ja, dus een beetje, hey. ja, ik denk soms net altijd even een trein keer naar of zo. Dan dok het en dan is ook wel wat uitvoering wordt. En hij is wat meer bedenkelijk. En hoe had Gerald dat dan? Gerard is een topsporter puur zijn. Die benadert het echt vanuit een topsportbelevenis. En zij hadden ik altijd bij Jan Waldien. En dat had met Jemina in lijn. Geen kampioenschap helaas, maar wel vaker dichtbij. En dan krijgt toch ja, acties of weet ik veel wat. Als het nou wol of net rust is. Het krijgt het helle en dat is wel jammer voor hem. Dat hij hem ook graag gunt. Dat hij nog wel eens een keer kampioen zou worden. Maar ja, nou, het zal nou hebben bij die op het skip. Het zou toch hartstikke mooi zijn. Ik vind het zo ook aanwijzen, hè. Ik ben naar het skip ingegaan om het te promoten voor, was toen Seis van. Ja. Dit is het geboorte van de scootjes. Ja, En dan in broer bij die op het skip als adviseur. En dat zou dan wel heel dit mooi hier. zijn. Ja, nou wist Ja, ja. vooral gewoon de levens naar iets sta. De gist een bepaald traject in en toen skipper was, maakt een bemanning bij elkaar ziekje. En langzamerhand komt er wat op laat zien, de hele kern die bleef wat zitten. Daaromheen bouwt er een team. Elke keer is dat eigenlijk wel onder orde. En maar dat budget was het herst, was het krijgt van de stichting was toen meest beheren. Of tenminste beheren, wat was toen die wensen mij, ja. Dan is het in het begin natuurlijk natuur om snel mogelijk iets te presteren. Maar dat die ik in het begin, nou ben ik meer op een lange termijn om te denken geweest. Het skip verbouwen, Heiko had er ik op mij die toen eens een keer. Toen wou ik altijd al knikker uit, dat is toen net gebeurd helaas. Knikker uit, dat was mij. Nou, het skip, vroeger hebben ze hem verlengd en hebben ze de kop wat omheen gelift. Dat noemen ze knikken. Ja. En dat wie toen heel modern en daar gingen ze sneller van zijn. Maar het je dat het dier dat alweer achter helle. Dus dat wie voor mij wel echt door niet ook van, ik wil het eigenlijk wel los. Ik wil hem vlakker hebben. Nou, dat hele verhaal hebben we vorig hier natuurlijk, dat in de treur heb ik dat al verteld. Maar dat hebben we die dat hadden zien, dat is nog wel een hier mij naar de tuur moest zielen. Ja. En ze is constant een beetje aan het denken. En nou, Sven die stond ik al op een rolprent om ooit eens een keer vervangen te worden. En nou, ik zei ik wil eerst de casco, de fundamenten wil ik eerst kleren. Dat heb ik dienen. En of hebben wij dienen. En nou heb ik echt het idee, we krijgen een tuur, we krijgen een Sven. Het casco is goed. Ik denk dat we een puikenbemanning hebben. Goeie adviseur. Goeie adviseur, die hier ik al. Ja, dit is een oortype adviseur. Ik denk dat wij elkaar heel goed zielen kennen. En ja, Beter met elkaar, ja. zin elkaar. Ja, volle ja, nee, dat heb ik altijd gezegd. Ik zei toen ik bij jou aan boord zie, zielden we goed. Heb ik prijzen om je in de water zo. En als het ook bij mij aan boord staat, binnen ik prijzen. Dus ik zei ergens maar wij eens een keer tot elkaar komen. Alleen ja, hij zei ja, ik wil eerst kampioen worden met je in de water. Nou, het is me helaas net gegund, maar ja, ik hoop al dat wij een hele goede gooi kennen meidje. Het zou wel heel bijzonder wezen. En ik zei, kampioen worden is niets.
is mooi. Maar dat is al zo vaak gebeurd. Ja. En dat vind ik net meer. Ja, tuurlijk, bloot Als is je zelf bijzonder, bemanning bent, dan... ja, is dat prachtig. Maar ik als het skipper bent of niet. En ik was kampioen is nog steeds hartstikke mooi. Alleen ga je, dat skip is al heel vaak kampioen worden. En drachten dan nooit. En zelfs de hele mannen net. En ik denk van waarom hun wel en mij net. Wij moeten daar een werkje en dus dan heb je op lange termijn iets betocht en langzamerhand komen de schakeltjes gelijk in elkaar. Nou, ik vind dit wel een mooie schakel, een trotte schakel en wij gaan nog even een beer naar de set. Maar dat jij erbij. Ik vond het een mooie roofpartier. Ja. Als ik kom Gerrit nog even, dan plakken we er nog een stukje muziek terug. Dan krijg je van mij een hassebassie. Een hassebassie. En ja, ik vond het lekker snert. Nou, dankjewel. Ik denk dat zag je net hier. Nou nee, precies. Ja, ik ga die kachel gewoon. Ja. Maar dat maakt me net, hè. Dan wordt het een scootje drama. Ja, ik denk dat dan heb je wel hele vreemde lachjes hier. Hey, tjoch! Proost, tjoch! En ja. Op de nieuwe kampioen. Het zal het weer. Ik hoop het al. Ik hoop dat ik drachten ooit eens naar voren kan zien. Nou, zo. Hij zal je het treden worden trouwens, hè? Bij de oude visser van Grauw. We hebben trekken, toen wie ik nog dat is een hele goede skip. Dat is een hele wij praten nog even verder, zonder de camera aan. En ik zeg ze nog een keer. Tjoch! Op deze scootjesimmer. Zat En ik in dit skip sta ik uit. En ik sta bij hem het skip in. Kom maar door, daar is je lachen. Proost, Regina. Ja, dit is niet het kleine café aan de haven, maar dit is de kleine roef van de jonge treintje. Maar ja, het liedje is nou één keer anders. De avondzon valt over straten en pleinen, de gouden zon zakt in de stad. De mensen die moe in hun huizen verdwijnen, ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame die knipoogt langs de ramen, het motregen zachtjes op straat. De stad lijkt gestorven, toch klinkt er muziek uit een deur die nog wijd open staat. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld of wie je bent niet meer mee. De toog is van koper, toch ligt er geen loper. De voetbalclub hangt aan de muur. De trekkas die maakt meer lawaai dan de jukebox. Een pilsje, dat is daar niet duur. Een mens is daar mens, rijk of arm. Het is daar warm, geen monsieur of madame, maar een wc. Maar het glas is gespoeld in het helderste water. Het is daar een heel goed café. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld of wie je bent niet meer mee. De wereldproblemen die zijn tussen twee Berenburg opgelost voor altijd. Op de rand van een bierviltje staat dan je rekening. Ja, of je staat in het kruis. Het enige wat je aan eten kan krijgen, net als bij Gerrit, dat is daar een hardgekookt ei. En klopt er iemand aan, hij komt eraan en het is hier gewoon heel erg fijn.
Daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar telt je geld nog wie je bent niet meer mee. En dan als laatste even een compilatie. Daar in die kleine roef in een jonge treintje. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in die kleine roef van de jonge treintje doe je je verhaal en dat neem je voor de rest altijd mee. Tjoh! De roef van de jonge treintje, dat verblijdt je. Nou,